maandagochtend gaat de wekker om 6 uur 's morgens op. Lorena, mijn dochter, staat om 6 uur 's morgens op. Zij wil nog niet wakker worden, want het is veel te vroeg voor een meisje van 5. Maar mama moet toch naar school gaan. We brengen haar naar de opvang met veel tegenstrijd. Boterham gaat er even snel in en onderweg naar school. Vervolgens ga ik de hele dag naar school, de ene les in, de andere les uit. Ik ga daarna weer naar huis, mijn dochter ophalen van school. Mijn dochter is natuurlijk verdrietig, want die heeft mij de hele dag gemist. Die blijft huilen. We gaan onderweg naar school. We moeten gaan koken. En als ik een beetje geluk heb, ligt ze om 7:30 's avonds al op bed. Vervolgens moet ik mijn huishouden gaan doen, afwas doen, huis opruimen, kleding opruimen, noem maar op. Alles wat met huishouden te maken heeft. Heb je dan nog wel de kracht om te studeren? Dan 's avonds? Nee, maar het moet. Het moet. Want als ik niet studeer, dan heb ik ook geen geld. Dan moet ik het allemaal terugbetalen. En ik wil studeren, omdat het de richting is en de baan is waarvoor ik gekozen heb. En dat is mijn beetje recht wat ik mij toe-eigen op dat moment. En ook al heb ik geen kracht meer om te studeren, ik blijf doorgaan. Ook al moet ik tot 3 uur 's nachts zitten, wat vaak gebeurt. Toch nog in de boeken duik. Hoe vaak gebeurt dat gemiddeld in een week? Gemiddeld dat ik tot 3 uur 's nachts blijf doorwerken, varieert. Van de ene keer is het 2 dagen per week, de andere keer is het 3 dagen per week. Maar het gebeurt elke week? Het gebeurt elke week, ja, absoluut. Ja, helaas, dat is niet anders. Het nadeel is wel dat ik zelf ook oververmoeid raak. Mijn dokter die kan me weinig helpen. Die heeft me kalmeringsmiddelen gegeven om af en toe echt tot rust te komen. Ik word soms ook teruggeroepen door een moeder of een zus die merkt dat ik opgebrand ben en dat ik echt aan mijn rust moet denken. Maar het enige antwoord dat ik dan kan geven is het moet. En ik moet dat opdracht inleveren en ik moet voor mijn dochter zorgen. Daarom is alle hulp welkom op dit moment. Al was het alleen maar een financiële kwestie waar je iets breder hebt en minder kopzorgen. Gedurende deze opleiding, heb je dan nog wel eens tijd om iets leuks te gaan doen voor jezelf? Of iets leuks om te gaan doen met je kind? Nee, niet tijdens mijn studie. Nee. Dan kan je dan toch op zaterdag doen of op zondag? Nee, daar heb ik geen geld voor. Daar heb ik absoluut geen geld voor. Het enige leuke wat ik kan doen als ik bijvoorbeeld een meevaller zou hebben, wat nooit gebeurt, is misschien een dagje naar de dierentuin. Maar daar blijft het dan ook bij. Ik moet het echt hebben van mensen om me heen die gul zijn. Maar dat gebeurt ook niet al te vaak natuurlijk. Hoe voelt dat? Ja. Dat je zo afhankelijk bent, dat je ontzettend je best aan het doen bent, maar eigenlijk tegenwerking ervaart, terwijl dat ik hier nu eigenlijk wel een behoorlijke kracht in jou zie. Dat zou de overheid, de mensen toch moeten stimuleren, maar hoe voelt dit nou voor jou? Ja, demotiverend. Ontzettend demotiverend. Ik blijf doorgaan omdat ik mijn eigen doel voor ogen heb, maar het is heel moeilijk, het is heel zwaar. Omdat je tegengewerkt wordt door de overheidsinstellingen. Je wordt door de school ook niet gesteund. Er wordt geen rekening gehouden met het feit dat je een kind hebt, dat je het krap hebt. Je moet maar doorgaan. En dat werkt ontzettend vermoeiend op de duur. Dat is vooral ook omdat ik een opleiding doe in zorg en welzijn. Dus ik sta klaar voor andere mensen. Ik doe regelmatig vrijwilligerswerk. Mensen weten me te vinden wanneer ze me nodig hebben. Ja, omdat ik me wil inzetten voor de maatschappij. En ik ben ook gelovig. Ik geloof dat als je iets goeds doet, dan krijg je ook iets goeds terug. Alleen op dit moment is het heel moeilijk. Het is een beetje uitzichtloos. Als ik geen dochter had gehad, dan had ik het misschien wat rustig gedaan en minder druk ervaren dan nu. Maar mijn dochter is 5 jaar en ik ben alleenstaand, dus ik voel nog meer druk om haar een goed leven te garanderen. Dus jouw kind is aan de andere kant ook jouw motivatie? Absoluut, ja zeker. Ik wil weten ik wil in ieder geval garant staan voor een goede toekomst voor mijn dochter en een goede baan aan overhouden. En daarnaast, als je in de zorg en welzijn een opleiding volgt, dan doe je ook wat terug voor de samenleving waarin mijn dochter opgroeit. Als we het over beperkingen hebben, de ene heeft een lichamelijke beperking en moeders hebben misschien een praktische beperking. Hun hebben een kind voor wie ze moeten zorgen en een kind die op de eerste plaats komt te staan. Dus dat brengt ook beperkingen met zich mee. Je kan heel veel dingen niet meer doen. Maar je zei net ook dat je offers moet brengen. Is het dan niet zo dat je je studie op de eerste plaats moet zetten? Nee, niet. Want een gezin is
zeggen ze toch de hoeksteen van de samenleving, dan vind ik dat het gezin ook op de eerste plaats moet komen. Je hebt wel recht op een aantal kwijtscheldingen van gemeentebelastingen en waterschapsbelastingen. Alleen het probleem is ook hier weer, wordt de lening gezien als inkomstenbron. Dus als men een maximale lening hebt, betekent dat ook €160 bewijs van in de zak. En daar wordt verder dan in sommige gevallen kwijtschelding niet toegekend. Dus het is erg lastig. Op het moment zijn de meningen daarover verdeeld. De ene instantie vindt dat wel een inkomsten. En de andere instantie zegt dat dat geen inkomsten is. En dat werkt ontzettend in de nadeel van de studerende moeders. Wist jij dat de eenoudertoeslag onderdeel van je prestatiebeurs, dat die, stel je doet wat langer over je opleiding, dat die dan ook gewoon terugbetaald moet worden? Nee. Nee.